moet even de bril op doen, dan kan ik beter zien, ziet u. Mag ik me even aan u voorstellen? Ik ben de zingende frater uit Limburg. U zult zich allemaal afvragen hoe het zo gekomen is, maar het kwam zo. Ik trad eens op in de refter op een feestje van frater Victor. Ja, ik had een liedje gemaakt over soep gemaakt van een boa constrictor. En frater Bernulfus zei, verdulle me, Venantius, je hebt talent, man. En frater superieur die zei, verdulle me, Venantius, je moet bij een band, man. En zo is het gekomen. Ja, ik zit hier namelijk in een kleedkamer, ziet u, met een paar leken. Ze hadden me niet zo in de gaten en toen zei ze ineens, hé, die halve zachtje daar in de hoek, die lag niet in mond, hè. Want ze vertelde moppen. Toen zei ik, nou, die halve zachtje in de hoek, die kan zich niet permitteren om uw moppen te lachen, zei ik. Afijn, ik zat even alleen in de kleedkamer. Toen hoorde ik naast me in de kleedkamer altijd maar zeggen, hoe zien het alle bloemen toch? Hoe zien ze gebleven, hè? Ik dacht, dat is vast een meisje uit onze streek, dacht ik. Ik ging erheen, ik klopte aan en toen zei er iemand, what do you want? Ik zeg, ik want niks, maar u bent uw bloemen kwijt. Kan ik even helpen zoeken, zeker? Toen zei ze, wie ben u? Ik zeg, ik ben frater Venantius. Toen zegt ze, dan zijn we collega's. Verdulle me, zei ze, dan zijn we collega's. Kom even binnen. Nou, zeg, wat is ze mooi, ook van dichtbij, hè? Oh, zeg, ik werd er helemaal warm van, hè? Ja, je bent dan wel frater, hè? Maar je bent toch niet van beton, hè? Afijn, ze zei, hoe heet u eigenlijk? Ik zeg, ik heet frater Venantius, maar in het leven heet ik Scheng. Dan zegt ze, nou, dan zal ik maar Scheng zeggen, hè. Zeg jij tegen mij maar grootje, zei ze. Ik zeg, als u zich moet verkleden, moet u het wel zeggen, hoor. Want dan zet ik even de bril af, hè. Ze zegt, Scheng, moet jij je niet verkleden? Ik zeg, ik ben altijd al verkleed, zei. En zo zing ik mijn weesjes voor iedereen die het maar horen wil, hè? Daar gaan we dan. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve van je amen en je gloria, joegé. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zeg er het lieve nog niet. Ik ben frater Venantius uit Schin op Geul. Beter bekend als de zingende frater. Niet te verwarren met die andere artiest uit Ubach over Worms. Dat is de pratende pater. En dan heeft nog, schijnt het in het schimmert, de brullende broeder. En in Herkenraad de kroenende waardemoeder. En als ik me niet vergis in het zusteren, de twee zuchtende zusteren. Maar ik neem aan dat u me daar niet mee verwart, verschoning dus. Maar het moest me even van het hart, hè. Ik zing al mijn liedjes en mijn weesjes over al het mooie en het schoon in de natuur. Alleen niet over de meisjes. Maar dat komt nog wel, zeggen ze bij ons in de kloosterfamilie. Ja, na het concilie. Weet ik veel, zeggen ze bij ons in Schin op Geul. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve van je amen en je gloria, joegie. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zeg er het lieve nog niet. Zeg, als u mee wil zingen, graag hoor. We zitten nou toch zo gezellig ecumenisch onder elkaar, nietwaar?
Ja, moet je nog een puul, zeggen ze bij ons in Schin op Guul. Ziet de lelies lustig dromen, ziet hoe het dartel beetje doet. Tegen het hert der jacht ontkomen, schittert in de zonnegloed. Laat de alleluia stromen in het helwit avondrood. Zie de maan schijnt door de bomen, o, al zeeën zo groot. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve van je amen en je glorie, ja joegie. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zeg er het lieve nog niet. U hoort het wel, hè, beestjes die de mensen pakken. En die ze iets meegeven voor een ongeluk en ongemakken. Zeg, ik heb een heel aardige wiets voor u. Hebben jullie dat gehoord? Die pastoor die bij de bisschop moest komen. De pastoor beefde zo, hè? Die bibberde zo, hè. Toen zei de bisschop, die zegt tegen de pastoor, die zegt tegen de pastoor, zeg, luister eens even, drink je soms veel? Toen zegt de pastoor, nou, monseigneur, dat valt nogal mee. Het meeste gaat eroverheen. Laat een lied uw hart doordrinken en uw dag verliest zijn steen. Sekels blinken, sekels klinken, vliegen als een schaduw heen. Niets te mokken, niets te maren, niets te druilen van verdriet. Uren, dagen, maanden, jaren, mist men 1, 2 pruimpjes niet. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve van je amen en je glorie, ja joegie. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zeg er het lieve nog niet. Wacht even. Ik moet even de bril afnemen. De bril beslaat altijd als ik succes heb, hè. Zo, daar zijn we weer, hè. Ja, ja. Ik heb nog een hele aarde voor u, zeg. Een pater Dominicaan en een pater Jezuïet, die zitten samen te eten, hè. Die hebben ieder op hun bord een kippetje. Oh, neem me niet kwalijk, een haantje. En fijn, de pater Jezuïet wordt even weggeroepen voor de biecht, hè. En hij komt terug en hij ziet dat zijn haantje verdwenen is, hè. Toen zegt hij tegen de pater Dominicaan, ik zie dat mijn haantje is ingetreden in de orde der Dominicanen. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, van je amen, je gloria, je heen. Zeg maar ja tegen het lieve, ja tegen het lieve, anders zegt er het leven nog niet.